als je je onderzoek hebt uitgevoerd en je hebt alle data verzameld die je nodig hebt, ben je op het punt gekomen dat je je data kan gaan analyseren. Nou, en data-analyse, ik vind dat dit plaatje het heel mooi weergeeft. Je verzamelt heel veel data, die ga je analyseren. Dat kan kwantitatief, dat kan kwalitatief. En zo kom je tot inzichten. En die inzichten, als het goed is, leiden die tot acties. Nou, zoals je in dit overzicht ziet, bij verschillende onderzoeksmethodes horen verschillende manieren van analyseren. En in dit overzicht zie je dat er heel veel methodes eigenlijk leiden tot een meer kwantitatieve vorm van data-analyse. En daarom ga ik die in dit clipje verder uitleggen. Maar mocht je geïnteresseerd zijn in meer een kwalitatieve manier van analyseren, dus bijvoorbeeld als je interviews hebt gedaan of je hebt bijvoorbeeld usability onderzoek gedaan, daar valt ook genoeg over te vinden in de rest van deze twee. Nou, wat is nou data-analyse als je een kwantitatief onderzoek hebt gedaan? Data-analyse is eigenlijk het proces waarbij je met behulp van specifieke software berekeningen gaat maken over je data, zodat je patronen kunt vinden en zodat je relaties kan vinden. En zodat je eigenlijk tot nieuwe, zinvolle informatie komt. Nou, je doet een toets om te kijken, zijn er nou relaties in mijn data? En een toets is eigenlijk een beoordeling of een bepaalde bewering, of wel hypothese ook genoemd, over de populatie kan worden aangenomen op basis van de steekproef die jij hebt gedaan. Nou, als je een toets gaat doen en je hebt kwantitatieve data, is het heel belangrijk om naar de p-waarde te kijken. En die p-waarde heeft namelijk betrekking of iets wel of niet significant is. En als je p-waarde die uit je toets komt kleiner is dan 0,05, betekent dat er een relatie is die significant is. En dat betekent eigenlijk dat je met 95% zekerheid kan zeggen dat er een relatie is tussen de twee variabelen waarover jij de toets hebt uitgevoerd. Nou, je hebt verschillende tools, je hebt eigenlijk heel veel tools waarmee je die data-analyse kan doen als je kwantitatieve data hebt. Eigenlijk heb je als eerste, een beetje op een basic level, heb je Excel, daar kan je tabellen mee maken, daar kan je relaties mee toetsen, je kan er grafieken mee maken. Wat meer een vervolg, of als je meer gevorderd bent, kan je door middel van SPSS die data analyseren. En als je big data hebt, dus echt een heel grote dataset en je bent bekend met SPSS of met andere analyse tool, kan je door middel van bijvoorbeeld R of Python ook weer verder gaan analyseren. En als je wat specifieker meer op datavisualisatie zit, je wil bijvoorbeeld dashboards maken, dan kan je met Tableau werken. Nou, wat je zo ook kan doen als je kwantitatieve data hebt, je kan draaitabellen maken, dus bijvoorbeeld in Excel. Je kan grafieken gaan maken. Een andere fijne manier om je data weer te geven is door middel van frequentietabellen. Dat je gewoon laat zien hoeveel mannen en hoeveel vrouwen zitten er in mijn onderzoek. Je kan ook meer beschrijvende analyses gaan uitvoeren. Dus bijvoorbeeld gemiddeldes berekenen, hoeveel uur gemiddeld kijken mensen per dag televisie. Maar je kan ook nieuwe variabelen maken. Stel je hebt 3 stellingen opgezet om bijvoorbeeld engagement te meten. Wil je die eigenlijk weer gaan samenvoegen tot 1 overall engagement variabele. Nou, als je dat hebt gedaan, dan kom je vaak bij de meer statistische toetsen die je kan uitvoeren. Dat zijn bijvoorbeeld kruistabellen, ANOVA of bijvoorbeeld een regressieanalyse om te kijken of je een bepaald verband kan vinden. Nou, het is voor studenten vaak best wel lastig om te bedenken welke toets moet ik nou doen. En daarom is dit schema. In dit schema kan je eigenlijk gaan aflezen als je weet welk meetniveau je variabelen hebben, nominaal, ordinaal of interval. En of hoeveel groepen je testvariabelen uitbestaat. Dus je onafhankelijke variabelen. Is het zo dat je 2 groepen hebt, bijvoorbeeld man-vrouw? Of is het zo dat je meerdere groepen hebt? Bijvoorbeeld leeftijdscategorieën van jong, gemiddelde middelleeftijd en wat oudere leeftijd. En zo kan je dan aflezen, oké, ik weet wat mijn testvariabele is, ik weet wat mijn groepsvariabele is, ik weet wat voor toets ik moet gaan uitvoeren. Nou, ik heb 1 voorbeeldje voor jullie uitgewerkt. In de SWE staan nog veel meer voorbeelden uitgewerkt. Maar stel je hebt een vraag of het zo is dat posts met een foto dezelfde aantal likes krijgen als een post zonder foto. Je groepsvariabele en je onafhankelijke variabele is of er een foto is, ja, nee. 2 groepen, nominale variabelen, want er zit geen ordening in. Je testvariabele is echter een ratio-schaalvariabele, namelijk aantal likes. En als je dan in het schema zou kijken, kom je bij een t-toets, een t-toets op onafhankelijke. Nou, als je die bijvoorbeeld in Excel hebt gedaan, heb ik het volgende voorbeeldje voor je uitgewerkt. En zie je dat bij de p-waarde, moet je dan gaan kijken waar het rode cirkeltje omheen getrokken is, zie je dat er een p-waarde van 0,5 uitkomt. En dat is dus veel groter dan die 0,05 waar ik het net over had. En op basis van deze uitkomst, of deze output, zou ik dus concluderen dat er geen verschil is tussen het aantal
likes tussen post met of een zonder foto. Want de p-waarde is veel groter dan 0,05.